Een hele goede dag. Welkom in het museum van de verloren gegaande tijd. Een museum vol oude geschriften van lang geleden. Ik vind het zo leuk, hebben ze soms af en toe door te spitten. Maar soms, joh, dan zitten er van die dagen bij. Deze. Soms heb je van die dagen. Het komt wel eens voor, hier thuis of op straat. Dan heb je van die dagen dat je niets hebt te klagen, maar opeens dan krijg je het even te kwaad. Bijvoorbeeld de uren in de verkeerde rij bij een supermarkt. Of in de file op het postkantoor. Dat is lang geleden, het postkantoor, dat kent niemand meer. En dan word je gek. Dan zou je willen gillen. Lachen, huilen, alles tegelijk. Van pure gekte je moeder op willen tillen. Want je hebt net gehoord dat je de lotto hebt gewonnen. Nou, dan zal ik eens verhalen van wat mij laatst overkwam. Ik ging met de trein naar Schiedam, waar een zakenrelatie, incognito, probeerde met een geslaagde conversatie mijn meisje te versieren op de parten die hij gaf in de stationsrestauratie. Ja, sorry hoor. Maar dan word je gek. Dan word je gek. En dan zou je willen gillen. Lachen, huilen, alles tegelijk. Van pure ellende op de whisky willen leven. Want je hebt net gehoord dat ze hem het ja-woord heeft gegeven. Maar gelukkig was ik haar snel vergeten. Maar een nieuw fiasco kwam eraan. Want Mina, hoewel feministe, zo zeker wist ze als baas in eigen buik dat wij samen, om de man toch niet te missen, maar ineens een avondje moesten gaan kwartetten bij haar thuis. Ja, dan word ik gek. Dan zou je willen gillen. Lachen, huilen, alles tegelijk. Van pure opwinding, want ze mochten best wel wezen. Te horen krijgen dat je dan ook nog eens een keer vegetarisch moet gaan eten. Ja, sorry hoor, maar dat was echt voor mij de limit. Want ik houd gewoon te veel van vlees. Dus grapte ik dan wel van tevoren dat dan haar als toetje kreeg. Ze lachte minzaam. En toen pakte ze een schaar. En toen begon ze me kaal te knippen en zei: hier heb je haar. Ja, dan word je gek. Dan zou je willen gillen. Lachen, huilen, alles tegelijk. En van pure gekte je haar uit je hoofd willen trekken. Maar je hebt net gehoord. Wat heeft het dan nog voor zin?